mijn naam is Kim en welkom bij Our Farming Kinda Life. Hi! Vandaag gaan we het hebben over Ukkelse baardkreeltjes. Wat zijn ze? Wat doen ze? Waarom hebben wij ervoor gekozen? Nou, hoe zijn ze ontstaan? Want ze zijn in België zelf. Het is een Belgisch ras. En ze zijn eigenlijk een zeldzaam ras. Als je kijkt onder de kippenrassen en de krielrassen horen zij bij de zeldzame Belgische rassen. Ene Michel of Michael van Helder van Ukkel, die had eind de jaren 20 een visie om een bevederd baardkreeltje te creëren. Op visie van de Antwerpse baardkreel. Dus je zal zien dat er gelijkaardige kenmerken zijn van de baardkreel, de Antwerpse. Want daarvan is hij vertrokken. Maar hij wou het bevederd aan de voetjes. Dus dat is wel een heel groot verschil. Ze hebben alle twee een baardje, maar ze hebben niet alle twee veertjes aan de voeten. Hij is daarmee begonnen met verschillende krielrassen te kruisen natuurlijk, waaronder de Antwerpse baardkreel. En dan vooral voetbevederde krielrasjes. En uiteindelijk is hij dan op deze beland, op de Ukkelse. Ik hoop dat je de kleintjes een klein beetje kan zien. Als ik het deurtje open doe, dan komen ze hier gewoon de boel onveilig maken, zeg maar. Nu, dat ras zelf is niet echt doorgebroken, omdat er al in het buitenland ook bevederde krieltjes waren. En dan hier in België had je uiteraard de Antwerpse baardkreel die al gekend was. Waardoor dat het ras zelf niet zo doorgebroken is als andere. Met als gevolg dat het nu ook wel een zeldzame ras is eigenlijk. Er zijn wel een aantal fokkers, kleine fokkers vooral, die kleinschalig werken. En je vindt die wel terecht op tentoonstellingen en dergelijke. Maar voor de rest is het een ras die niet zo heel veel voorkomt. Wij hebben ervoor gekozen omdat we het eigenlijk gewoon een heel mooi en tof ras vonden. En omdat we ons toch, zoals net met onze Lakense schaapjes en onze helen van Haspenhouwen of valen van Haspenhouwen. Het is hier concert tussen hanen. We wouden toespitsen op toch de iets zeldzamere rassen in België. Omdat het soms jammer is dat het overal hetzelfde ras is. En dat dan zo'n mooie rassen wel eens vergeten worden eigenlijk. Dat is zo'n klein beetje in de geschiedenis eigenlijk. Nu, uiterlijk gezien... Ja, eens kijken. Ga jij mijn proefkonijn zijn? Ja, jij bent graag mijn proefkonijn. Ja. Maar wel hier blijven, hè. Gevleugelde vriend. Dus, we weten ondertussen al dat ze uiteraard een baardje hebben. Dat ze ook voetvedertjes hebben. Ik hoop dat je het een beetje kan zien. Hier. Dat ze in verschillende kleuren bestaan. Dat weten we uiteraard ook al. Blijf een keer mooi zitten. Ja. Als jij mooi blijft zitten, dan mag jij nog mijn model zijn. Maar ik wil helemaal niet jouw model zijn. Wacht, hè. Zo. Zo. Het is ook zo dat ze, en bij deze kun je dat nu wat moeilijker zien dan bij de volwassenen. Maar dat ze van voor, ze zijn niet zo symmetrisch. Maar hij ligt nu plat, hè. Waardoor je het niet kan zien, hè. Maar ze zijn eigenlijk van voor 2/3 van hun lichaam als je vanaf de poten kijkt en dan aan de achterkant 1/3. Dus ze zijn niet echt symmetrisch opgebouwd. Wat dat voor hen er ook redelijk kenmerken is. Hier, kijk.
En ik ga zorgen dat hij een beetje kan staan. Kijk, want hier zitten eigenlijk zijn poten nu. Dus hij zit hier groter dan daar. Zo. Hé? Dan ga je jou misschien weer wegsteken. Hè? Ja. Het zijn ook vliegers, zoals dat je ziet. En hem een beetje zo vasthouden. Voilà, zij. Ze hebben een redelijk opstaande borst. Hier kun je dat nu nog niet zien bij de kuikentjes, maar hun staart staat ook heel erg verticaal omhoog. Voilà, zij. Ja. Dus dat is iets dat nu nog bij hen vooral aan het groeien is. Ze hebben dus eigenlijk een heel fiere stand. Heel sierlijk, zeer elegant. Waardoor dat het eigenlijk wel heel fiere kippetjes lijken. Underkam, hun kam, is enkel. Niet zo heel groot of heel uitgesproken, zeg maar. Ja, eens zien of ik een foto heb van Michelangelo, want hij zit daar ook nog ergens verstopt onderaan. Waardoor je het misschien wat beter kan zien. Hè. Maar het is een enkelvoudige kam, noemen ze dat. En hij is redelijk klein, dus hij staat eigenlijk heel mooi recht. Of zou heel mooi recht moeten staan. Hè. En dan, ja, zoals ik zei, je hebt het al in heel veel kleuren. De meest gekende kleur en de meest geliefde kleur het schijnt, maar ja, smaken en hoesting dat verschilt een beetje, is duizendkleur, de mille fleurs kleur. Dat is een waarvoor dat ze gekend zijn, die het schijnt niet zo heel vaak voorkomt, maar volgens mij wel redelijk gekweekt geweest is, omdat het een redelijk favoriet is. Dus ik vermoed dat er hier bij ons ook een 1 of 2 tussen zit die dat kleur zal hebben. Met dat onze haan en onze Michelangelo en de Dorothea ook 2000 kleuren zijn. Dus zou er toch wel 1 moeten tussen zitten. En dan de andere 2 kleuren die wij hebben, is Isabelle Porselein, dat is ons colletje. En okerwit porselein zou het moeten zijn. En dat is dan ons Dorothea. Dus dat zijn zo wat de kleurtjes die wij hebben. Maar er zijn er, ik denk, 28 herkend in België. Dus je hebt wel nog een heel gamma aan kleurtjes zelf. Door hun kleine gestalte, want ja, ik denk de haan is iets van een gemiddelde van een 700 gram. En de hen iets van een 600. Dus ze zijn eigenlijk niet zo heel zwaar, niet zo heel groot. En door hun kleine gestalte zijn ze eigenlijk ideaal voor in een kleine tuin. Maar ja, 1 tip. Ik zeg het, ze kunnen vliegen. Het zijn vliegers. Ze kunnen heel hoog vliegen. Dat hebben we zelf al gemerkt. Het is niet omdat het een klein kippetje is dat ze niet hoog kunnen vliegen. Dus zorg ervoor dat ze ofwel overkoept zitten, zodanig dat ze niet kunnen naar uw buren vliegen, om het zo te zeggen. Of knippen zeker in de vleugels. Wij doen dat niet. Bewust. Omdat dat heel vaak de oorzaak is waardoor dat ze gepakt worden door andere dieren, zeg maar, zoals vossen en dergelijke. Bij ons is er geen enkele kip gevlerkt of geknipt. Waardoor dat zelfs onze loslopende kippen eigenlijk voor in de boerenbuiten te zetten hier, waar dat er wel een vos in de buurt zit. Ik ga hout vasthouden, maar ze zijn nog nooit gepakt geweest. Het heeft misschien ook wel te maken met het feit dat er hier toch een 4 schapen rondlopen en een paard. Maar doordat ze kunnen vliegen, kunnen ze omhoog vliegen. En als ze omhoog kunnen vliegen en ze zitten op een tak, dan kan de vos er niet aan. Dus je kunt dan eventueel ook een schuilplaats die iets hoger gelegen is, zeg maar. Waardoor dat ze zich iets veiliger voelen. Hè. Een kip is gemaakt met vleugels. Het zou wel jammer zijn mochten ze niet kunnen vliegen. Maar natuurlijk moet je dan inderdaad zien dat het er iets over doet. Hier is het vooral zo, zij lopen niet los omdat het kleine kipjes zijn. En wij zitten hier met een uilenkast, waar er momenteel een kerkuil in vertoeft.
met 2 kleintjes. Dus 's nachts wordt hier waarschijnlijk wel gejaagd op muizen. En het zou jammer zijn mocht dat ook op onze krielkipjes zijn. En er vliegen hier ook wel wat andere roofvogels natuurlijk. En deze, ja, die kunnen natuurlijk wel aan de vliegende kipjes. Qua karakter zelf zijn het eigenlijk heel rustige, vriendelijke kipjes. Ja, het zijn op zich geen wilde brassen, om het zo te zeggen, of ruziemakers. Dat hebben we hier in deze toom nog niet gehad, alleszins. Het zou zelfs zo zijn dat de buiten broedseizoen uiteraard de haantjes ook gemakkelijk samen met enkele hennen samen kan zetten. Nu, ik heb ooit eens een tip meegekregen van mijn opa. Steek ze altijd per 3 of oneven als haan. Zodanig dat er altijd ene is om er 2 uit elkaar te halen. Dus ja, voorlopig is dat hier nog niet aan de orde. Maar dat is een tip die we gemakkelijk meenemen. Hè. Het zijn nieuwsgierige kipjes. Ze zijn niet heel gemakkelijk bang. Nu, de beweging van de doos, van de kartonnen doos, was blijkbaar wel een schrikwekkend object, om het zo te zeggen. Dus dan zijn ze wel eventjes van hun melk, maar dat komt rap weer in orde. Maar ze kruipen nu wel alweer wat meer van onder hun kot, maar nog niet helemaal. En ja, ze zijn babbelaars. Vooral de haan heb ik al gemerkt, het is een redelijke babbelaar bij ons. Niet dat hij altijd zit te kraaien, maar zo, ja, toch wel heel graag lawaai maakt naar jou toe als je binnenkomt en zo. Alsof dat een heel verhaal zit te vertellen van, wat doe hij hier als indringer? Hij moet hier niet zijn. Allee, ik vermoed dat dat is. Ik kan mij niet voorstellen wat dat anders zou zijn. Ze zijn makkelijk broeds. Dat hebben we gemerkt aan onze hennetjes. 2 ervan toch. Gloria en Colette. Dorothea die bleef een beetje achter, maar is uiteindelijk eigenlijk ook broeds geworden. Gloria heeft effectief een ei uitgebroed en doet dat prima als mama. Het schijnt dat ze prima mamatjes zijn. En voor zover dat ik zie, is dat ook zo. Ik heb hier al een van de andere kippen gehad die daar iets minder begaan was als mama hen. Dus, en dat was geen ukkelspaardkriltje, dat was een gewone kip. Maar ja, ze hadden er soms een beetje vergist van legnest, omdat de nesten iets te dicht bij elkaar lagen, waardoor dat wat ingewikkeld was. Het was ook de eerste keer, maar nu weten we dat voor de volgende keer. Dus het zijn prima mamatjes. En de eitjes die zij leggen, het zijn leggers, maar ze zullen misschien om de... Kijk, het ligt hier ook eentjes. Hè. We hebben hem verstopt. Ik moet dat meepakken naar binnen. Voilà. Ze leggen om de 2 dagen, zoiets, om de 3. Dus ja, gemiddeld heb je 4, 5 eitjes van hen in een week, afhankelijk per hennetje dan. Het zijn kleine eitjes, dat is hun eitje, niet zo heel groot. En dat hier een beetje, doen ze dat zo. Dat is niet zo heel groot als je dat vergelijkt met een gewoon kip-ei, wat logisch is, het zijn krieltjes. Wat dat voor sommigen een voor- of een nadeel kan zijn, want wij hebben hier eiers in overschot van onze grote kippen. Wij eten niet elke dag een ei. En als een kip elke dag een ei legt, ja, dan heb je rap heel veel eitjes over in je frigo, voor familie en vrienden ook. Met de krieltjes is dat eigenlijk iets aangenamer, hebben we zelf al gemerkt. De eitjes zijn even lekker. Absoluut. Het zijn kleintjes, dus dat is wel gemakkelijk voor zo in een klein slaatje als iets kleins voor ergens bij. En ja, 3 zo'n kleine eitjes zijn ongeveer gelijk aan een groot ei. Ze moeten ook niet zo lang koken of opstaan.
Want ze zijn heel makkelijk, heel snel klaar. Dus dat is... het heeft zo zijn voordelen, plus je frigo ligt niet vol. Als hij zegt van, ik spaar ze op en ik eet ze aan het eind van de week, dan hebben we een eitje voor ons ontbijt of zo. Wel, dan heb je bijvoorbeeld die 3 eitjes in 1 keer om als 1 ei te dienen, zeg maar. En dan heb je weer plaats voor nieuwe eitjes. Dus op dat vlak is dat een heel groot voordeel. Plus, ik zeg het is een klein ras, je kan ze gemakkelijk houden. Het is een ras die niet echt destructief is naar je tuin toe. Dus je kan ze eigenlijk gemakkelijk in je siertuin laten zitten. En ze hebben een heel mooie bijnaam, namelijk de levende bloem van de tuin. Omdat ze juist hun zoveel kleuren hebben en hun sierlijke, elegante stand. Dus ja, waarom geen levende bloem in je tuin? Het is een ideaal beginnersras vanwege hun aard en hun karakter. Het is niet dat wij aan ons proefstuk toe zijn als het gaat over kippen, maar het is wel gewoon een heel fijn ras om in je omgeving te hebben als je zoekt achter een kippenrasje. Denk ik dat dat zo'n beetje het is. Een volwassen kipje ga ik u niet kunnen tonen van zo dicht. Toch niet op dit moment al vasthoudend. Maar ik ga zien of ik misschien wat andere beelden kan tonen van een volwassen kipje. Want ik zie dat ze nog altijd een beetje dink zijn van daarjuist. En hoewel dat ze gemakkelijk handtam te maken zijn en gemakkelijk tam te maken zijn dat bij die van ons volwassen kippen niet meteen het geval. Omdat we ze gewoon ook niet van jongs af aan gehad hebben. En ze ook niet alle dagen vastpakken. Met de haan doen we dat wel, maar dat is meestal als hij op het kippenhok zelf zit. En daar zit hij nu vooral onder, waardoor dat we er niet aan kunnen. Met de andere doen we het ook wel. Gloria die laat ik nu liever met rust vanwege haar kuiken. En als afsluiter gaan we kijken of we hier nog wat beelden kunnen hebben van de kleintjes. Hè. Want die zijn ondertussen ook al een beetje gegroeid. En die beginnen nu stilletjes aan ook wel hun karakter te krijgen, alleszins. Zo. Ik hoop dat je het interessant vond. Het is iets theoretischer of iets meer kennismaking met het ras. Maar dat is ook altijd een keer leuk. En dan hopelijk tot de volgende keer.